zei ik weer. Je ziet, ik heb van alles voorbereid al. Ik begin echt een beetje een professionele kok te worden, zo weet je wel. Met ieder filmpje leer ik weer wat bij. Dat is hartstikke handig. Ik heb geleerd dat je best een bakje koffie mag drinken. Dus ik ga koffie meenemen. Heerlijk. En ik ga van alles klaargezet. Ik ga al een jeun gesneden. En een jeun schoongemaakt. En ik hoef er nu nog maar één te snijden. Dat gaat allemaal een beetje sneller. Ik ga rundvlees. En ik ga allemaal van deze lapjes. En die ga ik al een stel gesneden. Hoef ik er ook nog maar één veer te doen. Oeh, nou heb ik vlees aan mijn hand zitten. En ik wou die gaan aanraken. Dat moet ik dan ook niet doen. Maar ik heb voor zo onder de kraan. Even afdrugen. Zo. Nou, waar ga ik nog meer? Met een snijplank. Met een mes. Oh, daar ga ik het aanzet staan, die klaargelijk. Ja, je kan toch niet alles hebben, hè? Ik ben nog steeds aan het leren. Ik ga een bouillonblokje. Ik ga roomboter. Ik ga blaadjes laurier. Kruiden voor rundvlees. En wij maïzena. Maar die maïzena die hebben we pas heel laat nodig. Want wat gaan we maken? We gaan stoofvlees maken. Oftewel draaikjesvlees. Echt joh, dat is smullen. Vond ik dat echt gewoon, daar eet ze er vingers mee op. Echt waar, dat vindt ze zo lekker. En aangezien ik ook al een recept voor wie bij gemaakt, die bonen, weet wel, met die spekjes en die jeun, dacht ik bij mezelf, weet wel, ik ga nou voor Von het wat maken. Von die mag ook wel eens. Dus, waar ga ik mee beginnen? Ik haal twee pannen in een braadpan en in een koekenpan. En als je denken waarom, nou, dat is heel makkelijk. Hier ga ik de uien in bakken. En hier ga ik het stoofvlees mee aanzetten. Dat het dicht groeit, weet wel. En dan kan die kan erbij het stoofvlees. Dan kan die pan, die kan afgewassen worden, die koekenpan. Dan ga je hier nog wat ingrediënten bij. En de deksel erop. Oh, ik ga je ook de deksel hier dus, hè. Die ga ik hier op het vlees gelegd, dat er niks bij kan. En dan gaat de deksel erop en dan kan het gaan staan stoven. Oh, dat je er niet goed van wordt. En dan aan het eind van de middag, het is nu 1 uur. En dan aan het eind van de middag, als Von dan wil gaan eten, dan ruikt het helemaal hier al. Heel de huiskamer, want de afzuigkap, die ga ik dus niet aanzetten. Hè. Dat vind ik gewoon zund, want die geur die moet te ruiken. Echt waar. Nou, en dan aan het eind van de middag, dan heeft zij gewoon lekker stoofvlees. En dan kan ze aardappeltjes koken en die erbij doen. Of Wiebe, die ga je friet bakken. Dat die erbij doet en hij een patatje stoof, weet je wel, frietje stoofvlees. Oeh, dat is zo lekker. Oeh, mijn god. Maar goed, laten we gaan beginnen. De aanzetstaal, hè, daar moet erbij, want het mes dat moet nog steeds geslepen worden. Maar op deze manier kun je het ook al een beetje bijhouden. Zo. Hoppakee, die kan weer de la. En dan de jeun. Nou, je snijdt er gewoon van die ribjes van. Zo, van die ribjes. Die gaan we ervan snijden. Je hoeft geen klein blokjes te doen. En ze hoeven ook niet allemaal super smal. Gewoon mooie ribjes, ongeveer gelijk. En dat je die dan lekker kunt bakken in een koekenpan. Dat ze lekker zacht worden. Ik van mezelf. Je kunt ook dat vlees aanbraaien en dan die jeun erbij gooien. Maar dan bakt het toch net een beetje anders. Dan krijg je toch dat die jeun niet lekker aangebakken is. Weet wel. Ik weet niet hoe ik dat anders moet zeggen. Ik doe het in ieder geval allemaal apart. Nou, dan laat ik u zien hoe of wat dat vlees gesneden hij. Maar eerst nog even de slokje. Die koffie is beter als die wijn die ik ook een keer gedronken heb. Kijk, dit zijn magere lapjes. Maar je kunt daar van alle handen vlees van nemen. Als je het maar kan stoven. Dat uit elkaar gaat vallen. Je kan daarmee verkenslappen doen. Echt waar, dat kan. Je kan het met kippendijen doen. Kippendijfilet. Dat kan.
eigen kant van allerhande soorten rundvlees nemen. Je kan zelfs soepvlees nemen. Echt waar, als je soepvlees neemt, je hoeft niet per se van dat dure braadvlees te nemen. Je kan ook gewoon soepvlees nemen. Echt waar. En als je het, soms zijn dat van die hele grote stukken, nou, dat kan je zo laten. Maar dan duurt het langer voordat het gaar is. Want het moet echt als draaikjes uit elkaar vallen. Je kunt braadlappen nemen, net als deze. Dit zijn braadlappen. Je kunt riblappen nemen. Je kunt magere rundelappen nemen. Hoe of dat je het wil noemen, dat maakt niet uit. Als je het maar kan stoven, dat je het als draaikjesvlees uit elkaar valt. Nou, ik haal deze braadlappen en ik snij er eerst ribjes van. En een beetje vet, dat mag, hè. Dat hoeft niet. Kijk, dit zijn magere lapjes en dan zit er hier een klein beetje vet. Nou, dat laat ik zitten. Dat geeft alleen maar een beetje smeu aan de stoofvlees. Een beetje sjeuigheid. Echt, dat maakt het vrolijk. Ja, vond je toch al blij als dat we... Oh, ik had trouwens die ribjes, ik vergeet dat te zeggen, ik had ribjes gemaakt. En die leek ik dan zo bij elkaar. Hè. En dan ga ik ze nog een keer dwars over, zo. Dat je van die blokjes krijgt. Dan krijg je allemaal van die blokjes, zo. Nou, en die gaat de aanbakken. En dat gaat dan... Ga eens even weg! Ondeugd! Komt hier, gekke Doris komt op het aanrecht. Ga weg! Hop! Dat kan niet bij al dat eten. Maskees! Ah. We willen geen kattendraaikjesvlees. Ik zie het net uit te leggen dat je van alle handen vlees kan gebruiken. Maar kattenvlees? Nee. Dat gaan we niet doen. Dus weg. En haren hoeven ook niet in het vlees. Denk eraan. Ondeugd. Ja, nou hoor eens hoe of dat ik kan mopperen op die beesten. Ik vind ze leuk, maar ze moeten wel van mijn aanrecht afblijven. En helemaal als ik aan het koken zijn. Kijk, voor ik ga koken, dan maak ik alles eerst even schoon. Hè. Even een lap eroverheen. En dan, ik gebruik meestal, niet altijd hoor, voor moet ik het in huis hebben. Maar meestal als ik dan ga koken, dan ga ik het aanrecht even goed afdoen en zo. En dan gebruik ik van die Dettol schoonmaakmiddel. Gewoon dat ontsmet. Kijk, ik ga hier met een boter, hè. Geen margarine. En wie die haal je het laatst over kroma. Nou, hoe durf je? Kroma. Nou, je neemt gewoon een klomp boter. Zo. En om dat goed te laten smelten, doe je zo een paar blokjes ervan maken. Zo. Dan smelt dat eerder en makkelijker. En dat doe ik ook voor de neer. Ook zo. Hop. Niet te zuinig mee boter. Dan die smaak van die boter, die maakt gewoon dat ze lekker is. En als je dan die kroma neemt, dan smaakt alles hetzelfde. Maar alles smaakt naar de kroma. Dat wil niet hebben. Of je nou kipfilet bakt of je maakt stoofvlees, dat maakt niet uit. Alles smaakt hetzelfde als je dat neemt. Maar goed, dat is mijn persoonlijke mening. Hè? Ik bedoel, als jij echt zweet bij de kroma, dan moet je dat doen. Maar vraag niet of ik dat wil doen. Nou, en dan zet ik hier het vuur aan en ik neem een pollepel. Zo. En als dat nou goed gaat smelten zo, dan in die pan gaat dit de jui en in die pan gaat het rundvlees. Maar terwijl dat aan het smelten is, haal ik hier dat vlees en dan gooi ik dit er een beetje bij. En ik ga rundvlees krijgen. Zo. En die gooi ik zo. Over het rundvlees, niet te veel, niet te weinig. En daar ruur er zo een beetje om, dat overal een beetje op zit. Wat ik zeg, dan moet je gewoon met je vuur doen. Ik kook altijd met je vuur, hè. En ik zeg ook nooit van zoveel vlees moeten hebben of zoveel jij moeten hebben. Het is gewoon maar wij of dat jij lekker vindt. Nou, dan ga ik dus met deze hand, ga ik dat allemaal zo in elkaar geruurd. En dan kijk ik eens en dan denk ik van nou, klein beetje nog, klein beetje. Zo, klein beetje. En dan doe ik dat weer zo. En dan haal ik de sneek in mijn hand. Dat is niet zo lekker, want die krijg, daar zit ook zout in, hè. En dat prikt nou in dat sneekje, dat is niet handig. Zelf de boter in de gaten houden en die pan, dat wordt heet.
Dus dat doe ik dan even mee in de pollepel. Zo. Nou als ik deze hand ook heb gestuurd, dat alles beter had ik. En de zout uit mijn hond. Nou ja, zo'n groentoont is het niet. Je ziet het amper, maar je voelt het wel dat die kruiden erin komen. En jullie ook wel eens? Dat je dan echt denkt van, had daar een sneetje zitten? Dat wist ik helemaal niet. Het is nu bijna uitgebruikt en dit begint lekker te bruiken. Dus dat kan deze. Hier gaat er een jaren in. Gewoon, half het weg. Had je ze nou allemaal? Ja. Dus wit en wit, dat ziet niet goed, hè. Die kan maar weer zwart. En dan gaan we dit lekker zo bakken. Je hoeft er verder geen kruid bij te doen. Het is maar gewoon dat je die lekker kan bakken. Deze. Oeh. En weet je wat nou heel handig is? Als je niet in één keer al dat vlees erin gooit, maar per portie, dan koelt je boter niet te snel af. Kijk, en dan blijft dat lekker heet, want die gietijzer in de pan die zorgt er al voor dat het lekker heet is en dat het lekker lang heet blijft. Maar als je te veel koud erin gooit, net dat vlees, dat is koud natuurlijk, hè, dan koelt dat toch sneller af. En als je dat op deze manier doet, kijk, nou is het al een heel stuk aangebraaien. Dat kunnen we zien zo, hè. Ja, ik ga het schermpje van de camera zo gedraaid, dat je kan in de pan kan kijken. Dat leek me wel handig. Tenminste, dan kan ik zien dat ga je in de pan kan kijken. Zo moet ik het zeggen. Kijk, nou is het hier. Oh, het is alweer goed heet alles. Nou, dan gaat het volgende biertje bij. Zo, opleggen. Opleggen. Kijk. En nu brandt dit. Nee, dit brandt niet. Dit braadt. Het moet niet branden, Annie. Doe het. Je kunt geen brandvlees. Je wilt stoofvlees. En dat mag niet zwart zijn. Dat moet lekker bruin zijn. Kijk. En dit doe je dan zo. Het is wel goed de hitte van de pan gebruiken, want dat blijft heel lang heet. En hier heb je jij. Oh, daar staat ze lekker te bakken. Kijk. Zie je? Oh, echt hoor. Oh, ik viel me echt in de tv-kok zo. Echt geweldig. Dit is leuk om te doen. Pak je de koffie. Oh, hier de boter die kan weg. Je dit pakken zo. Zodat er vliegen en alles op kan zitten. Of ja, je weet maar niet, hè. Zo'n vliegen hier niet, maar goed, dat weet maar nooit. En die kruiden die kan weg. Die ga je niet meer nodig. Zo opgeruimd. Dan ga ik hier nog wel weer. Die jongen, die boter die moet naar de koelkast. En deze mag hier blijven en dit gaat zo meteen in de groene container. Zo, nou nog een keertje. Ik ga druk. Heb het in de gaten. Oh, en mijn koffie die staat in mijn kop te horen. Kijk, dit begint je echt heel mooi aan te draaien, hè. Zo, echt super mooi. En die juin, oh, dat gaat goed. Die begint al een beetje bruiner te worden. Echt. Hoe noemen ze dit nou? Aanfruiten. Aanfruiten. Kijk eens hoe mooi. Zie je dat? Aanfruiten noemen ze dat. Maar ik moet zo meteen nog wel een beetje warm water hebben. En nu duurt het heel lang voordat de kraan hier warm is. Dus ik zet hem vast aan. En dan ga ik hier een mooi kop. We staan wel op koffie lovers. Nou, daar ben ik op. Ik ga hier met een koffie. Zie je? Hier met een slokje. Oh. Ik ga water al wel mee, dat is nog erg koud. Nou, ik zit in die jam roeren, want wat ik zei, je wilt niet zwart, het moet aangebakken. Niet aangebrand. Zo, en dat vlees. Oh, hurtelijk. Echt joh. Dat warme partij lekker. Je kan het ook als een broodje warm vlees maken. Dat is ook heel lekker. Is het water hier? Ja, dan kan ik het even uit. Zo. Hier, ja, moet nog een lekker. Het is bijna klaar. Ik pak alvast twee lolieblaadjes. Dat ligt eraan hoe groot ze zijn. Als je van die hele mini-blaadjes hebt, maar deze, ja, twee zoals dat. Oké, twee lolieblaadjes. Die heb ik klaargelegd. En dan kan deze hier terug op de kruidenkast. En ik pak vast een bionblokje uit. Want die haal ik ook nodig.
Dat papier ik dus altijd op de plek gooien, voordat ik het vergeet. Zo, dat is ook klaar. En dan echt kijken. Ja. Oh ja, die, dat is mooi. Dat kan het vuur uit, onder de ja. En dan kieperen we dit. Oh, dat moet op zijn tv ook, hè. Dat moet dan zo. Dan kan we zien dat ik dat doe. Kijk, alles in de pan met het stoofvlees. Zo. En dan zet ik die opzij, want die kan dan straks afgewast worden. Ik dan. Ah. Oh. Dit is mijn partij lekker. Dat nu nog niet hoor, want dat vlees is nog keihard, hè. Dat kou doen we echt een zin om op, dat moeten we niet hebben. En zeker niet als je geen gebit in haar. Nee, vond ze al laatst, hè, van ze had een tutorial gemaakt. Groot simmertiet of zo. Ja, die simmertiet. Dat is Fries voor zomertijd. Maar toen had ze daar gefilmd zonder gebit in, want ja, ze wil eigenlijk naar de tandenvee, die tandprotheticus. Maar ja, je kunt nog beter even niet gaan, hoewel het nu allemaal wel wat beter lijkt. Maar ja, zekerheid voor alles. En hoe belangrijk is het gebit? Nou, helemaal niet, want je kan toch goed zonder. Dus zonder gebit kan dat thaivlees niet wegkrijgen. Maar als dat straks stoofvlees is, nou echt wel. Oké, nou vul ik dus die beker met warm water. En waarom warm water? Nou, de inhoud van die pan is gloeiend heet. Daar wil je echt je vinger niet in stoppen. En als je daar dan heel koud water bij gaat gooien, ja, dan schrikt dat vlees. Die weet niet wat hem overkomt. Ik heb hier eens een ijsbad. Ja, dat wil je niet hebben. Dus je neemt warm water. Dan schrikt dat vlees niet zo. En dan trekt het niet in één keer samen. Je toch? Dat is zo van, oeh, het is koud. Dat moet je niet aan. Dat ken je wel van weigers. Als je bijvoorbeeld ineens de zee inloopt of zo, dan is dat water koud en dan loopt het helemaal zo verkrampt. Zo, weet wel. Nou, dan moet je bij dat vlees ook zo voorstellen. En ondertussen zijn die jaren mooi bruin geworden. En dat rundvlees is allemaal mooi aangebakken. Dus nu gaat er een kop water bij. En hoeveel water? Ja, dat moet je zelf weten. Kijk, ik giet er in een kop bij. En dan kik ik even. Nou, het staat nog maar net onder. En aangezien ik geen zin heb om ieder half uur te moeten gaan kijken, staat er nog wel genoeg water in, doe ik er nog een bietje bij. Een bietje. Geen hele kop. Zo. Half keer. Nou, daar duur ik even. Zo. En dan komt er aan de kook. Maar we gaan nog wat meer doen. Die twee laurierblaadjes, die lijken gewoon op. Dat zijn die gedroogde laurierblaadjes. Die liggen er nu bovenop. En ik verkruimel een bouillonblokje. Gewoon rundvleesbouillon. Niks moeilijks aan. Gewoon zo een beetje verkruimen. En waarom verkruimen? Nou, dan wordt het sneller opgerost. Als je zo'n bouillonblokje erin gooit, zo'n blokje, ja, dan ga je even tijd nodig, weet je wel. Voordat dat uit elkaar valt. En nu staat dit wel lang genoeg op, maar toch. Je wilt dan wel dat die smaken zo snel mogelijk goed verspreiden. Dus, bouillonblokjes. En dan ga ik weer vieze vingers. Dus, onder de kraan. Auw, dat is heet. Brand ik mijn vingers ook weer. Optrummen. Nou, en dit is mooi aan de kook. Dat kun je wel zien, hè. Kijk, kun je dat zien? Ja, voilà, dat is mooi aan de kook. Nou, dan doe ik de deksel erop. En dan moet je er een hebben die echt helemaal afsluit. Zo. Je ziet die rook tegen de pan aan, tegen de deksel aanslaan, denk ik. Ik zie dat wel. Ik hoop dat jij dat ook ziet. Nou, en dan draai je langzaamaan het gas weer lager. Zodat die prut langzaam aan de kook blijft. Gewoon maar langsjes. Die damp, het hoeft niet vet te koken, maar die damp, die moet in de pan blijven. En dan ontstaat er een soort van, ja, ik weet niet hoe dat heet. Ik weet echt niet. Maar dit gaat helemaal afsluiten. En dan stooft het. Nou, wat je kan doen. Hoe lang dit moet stoven? Nou, dit zijn kleine blokjes. Als dit 2 uur zo langzaam laat stoven, dan is het klaar. Echt waar.
Maar de grote lappen, dat je zei van nou, ik wil lappenvlees stoven, ja, dan hadden veel meer tijd nodig. Dan hadden echt 3-4 uur tijd nodig. Voordat dat echt uit elkaar valt. Dus waarom zouden dat in lappen doen als het toch uit elkaar valt? Nou, dan kan dan net zo goed gelijk blokjes maken. Want ja, het valt toch uit elkaar en dan is het eerder klaar. Maar je kunt het proces versnellen. Dat is een klein geheimke. Echt waar. Ach, je moet er een zuur bij gooien. Bijvoorbeeld een lippeltje azijn. En geen schoonmaakazijn, maar natuurazijn. Schoonmaakazijn, daar zit weer te veel zuur in. Dat wordt niet tevreden. Maar als je er een eetlepel natuurazijn bij gooit, dan gaat er zeker wel een half uur tot een uur vanaf. Als je die grote lappen wil stoven. En je kunt een paar plakjes kiwi erin gooien. Of ananas, als je echt tropisch wil, weet wat, kiwi, ananas, dan kan je erop bij gooien. En dan zul je denken van, als je er azijn in gooit, van, oh, maar dat gaat zuur smaken. Nou, echt niet, je proeft daar niks van. Kijk, als je echt kiwi of ananas erin gaat gooien, dat prude. Dan krijg je echt een tropische stoofvlees. Hartstikke lekker, maar vandaag niet de bedoeling. En het zijn al klein blokjes, dus ik hoef dat er helemaal niet bij te gooien. Het is toch zo klaar. Tenminste zo. Nou ja, het is nu even op de klok kijken. Het is 2:30. Nou, zo rond 3:30 is het wel klaar. Nou, ik kan gewoon, dan moet ik nog één ding doen. En dat ga ik dan weer filmen. Dat is gewoon een tip van mij, de huden niet te doen. Maar ik doe dat altijd wel, gewoon omdat Vonda zo lekker vindt. Kijk, hij kan nog een beetje lager. En dat laat ik u dan nog zien. Wat was ik nou aan het zeggen? Ik had geen flauw idee. Laat me even een stokje nemen, want die koffie die staat ik maar koud te worden. Daar haan ook niks aan. Hè. Wat vind je trouwens van mijn t-shirt? Except. Geloof ik dat die van is. Toch? Nee, Feuerengel. Hoe komt er bij Except? Dit is Feuerengel. Dat is een tribute band van Rammstein. Vonden ze daar een keer geweest. Die waren in Leeuwarden, Feuerengel, niet Rammstein hoor, die komt niet in Leeuwarden. Die komt alleen van die hele grote plaats. Hè. En dan nog maar, ja, zelden. Dat is gewoon belachelijk. Oh. En die toegangskarkens, die zijn dan zo ontzettend duur. Terwijl Feuerengel, dat is gewoon de tribute band, de tribute band. En je hoort nauwelijks verschil, echt niet. Nou ja, en die waren in Leeuwarden, dus daar is Vonda naartoe gegaan. Ze waren bij de Neushoorn. Vorig jaar was dat, toen dat allemaal nog kon. En toen heeft ze echt alles op alles gezet om dat t-shirt te kopen. Dat wil ze zo graag. Zeg, jij moet afsluiten. Ga mijn meute niet uit. Sluiten ga je eens even af. Ik ga hem op een kleiner vuur zetten. Zo. Want deze kan niet lager en hij kookt te hard. Kijk, wat kan ik daar vasthouden? Nee, dat kan ik niet vasthouden. Wacht even, dat ga ik anders doen. Ik draai deze vuur uit. En dan ga ik hier een theedoek. Zo. En dan zet ik hem op een kleiner vuur. Blijft hij nou koken? Jullie nou eens een beetje, kunnen jullie dat zien? Niet echt, hè? Wacht even. Zo. Nou kikt er recht in de pan. Zie je wat? Hij staat heel zachtjes te pruttelen. En dat moet hij hebben. En dat kun je dan laten pruttelen. Echt, en laten pruttelen. En wat je wel kan doen, is de deksel dicht laten. Want dan stooft het echt. Hè? Als je iedere keer die deksel eraf haalt, dan kun je net zo goed zonder deksel doen. Maar dan stooft het niet. Dan kookt het alleen. En je moet niet koken, je moet stoven. Dus dit mag nu een uurke zo staan. Een uurke. Er zit genoeg vocht in dat daar een uurke zo kan pruttelen. En dan over een uurke, zo rond 2:30 of zo, dan kom ik eens terug. En dan kijk ik eerst van, pruttelt het nog? Ja, als het goed is wel. En dan kijk ik, is het niet aangebrand? Nee, als het goed is niet, want er zit genoeg vocht in. En als het nodig is, kan ik nog een beetje van dat hete water erbij gooien. Als er niet genoeg vocht meer in zit. Ja, en dan weer over een uurtje, dan ga ik weer eens kijken. En gewoon echt zo lang mogelijk die deksel dicht houden. Echt waar, dat is het allerbelangrijkste. En dan, koud koffie, maar goed, het is wel koffie. Ik ga je hier opruimen en een beetje schoonmaken weer.
Want ja, Kai heeft toch weer een puinhoop van gemaakt, geloof ik. En dat is Wiebe dan weer. Wauw, dat is heet. Hè? Ik wou de dingen goed leggen. Maar dat is heet. Dat is niet slim. Maar goed, waar zit ik nou? Oh ja, ik ga hier even opruimen. En dan alleen die machine, die laat ik staan, want die had ik straks nodig. En dan zet ik daar ook een klein bakje bij en een theelepeltje. En dan, als die klaar is, als dat rundvlees helemaal gaar is, dat dat echt uit elkaar valt, zodat Vonda kan eten, dan kom ik bij jullie terug. En dan laat ik u zien wat ik dan met die machine doe. En waarom. Dus, ja, voor jullie tot zometeen. En voor mij tot over een paar uurtjes. Kom helemaal goed. Echt waar. Oh, het ruikt nu al lekker. Nou, kijk. We zijn een paar uurtjes verder. En kun je hem daar zien? Daar. Waar, is hij in beeld? Ja, volgens mij wel. Kijk, dat is Michael. Die komt helpen. Ja, dat is zo gezellig, hè? Oma, volgens mij kunnen men nou ook zien daar in beeld. In heel klein. Nou ja, dat moet dan maar. Dan moeten ze maar niet naar kijken. Ze kijken maar naar jou en naar mijn pan. En dan verder moeten ze maar niet zo moeilijk doen. Vind je ook niet? Ja, precies. Zo is dat. Nou, kijk. Ik ga nog steeds dat vuur hierop staan, hè? Jij kan dat niet zien, hè, Mike? Ga jij maar lekker zitten braaien. Zitten ga ik te braaien of te haken of te beduren? Wat zijn jij aan het doen? Aan het braaien. Aan het braaien. Oh mijn god. En wat ben je aan het braaien? Een sjaal. Een sjaal. Ja. Laat zien. Een driehoeksjaal. Oeh ja, dat is van die Westgas, toch? Ja. Ja, zie je wel. Die haai van die idioten make-up en alles op. Ja, maar dat doe ik niet aan mee, hoor. Nee, ga jij geen make-up op doen? Nee, dat gaat een beetje te ver. Nou, weet je, ik zal dat even... Ook, ja, ik ga nu even naar mijn pan kijken. Ja. Kijk. Oehoe, de stoom komt eraf. Hij is echt zo goed aan het stoven. Dat is zo lekker. En ik haal één keer een heel klein beetje water erbij gedaan. Eén keer een heel klein beetje. En als je dan hier nu dat vlees ziet, hè. Kun je het zien? Jawel. Jawel. Als je daar dan zo in knijpt, zo. Hopla, dat valt helemaal uit elkaar. In stukjes. En dat is lekker, Mike. Hier, ken jij dat stoof? Ik zal je stoofvlees aan het maken. Heerlijk. Oh mijn god. Heerlijk. Maar je bent nou al even bij. Gebruik je ook wel die braadjes erbij? Jazeker. Moet kijken. Oeh, zo lekker. Kijk. Ja. Hier. Ja, mijn oma maakt dat ook altijd zo lekker. Nou, hier blijken. En er moet er nog een in zitten, want ik ga er twee in gedaan. Even zoeken hoor. Waar is die er nou? Dat is zo leuk met die blaadjes. Die vind je pas als je aan het eten bent. Dat oh, wacht even. Ja, nee, dat is ook een stukje. Ja, maar dat is zo lastig, hè, met die blaadjes. Kijk, ze worden wel zacht in dat water, want ik heb er van die gedroogde lamier in gedaan. En dan worden ze wel zacht. Maar goed, het frit toch niet zo lekker? Nee. Nee, ik kan het niet vinden. Nou, dit wat ik nou ga doen, want ik had gezegd dat ik een trucje met de maïzena zou doen, hè. Nou zet ik hem even weer op een wat hoger vuur en ik gooi er nog een beetje water bij. Want dan hebben we net iets meer saus. Maar, kijk, dat is diezelfde beker, hè. Daar had je alleen dat warme water in gezeten toen dat ging pruttelen. Zie ik daar nou mijn laurier? Nee, dat is ook jij. Nou ja, ik zie het niet hoor. Ik zit er met mijn neus in en nog kan ik het niet zien. Mike, het is toch allemaal. Nou, dan neem je een theelepel. En ik ga hier een half kommetje water. Dan neem je een maïzena. Gewoon zo. Lekkere lepel. Plof. In dat water en dat ruurt dan. En dan zetten we het vuur onder uw pan wat hoger. Dat dat echt goed kan koken, weet je wel. Want als dat kookt en... Je hebt hier die opgeloste maïzena en die doet er dan bij. Dan bindt hij de saus. Want die jern. Ja, die ja, de jern. Ja, nou, maar de jern die zorgt dan voor verbinding. Dat is al. Maar als je er dan een beetje maïzena bij doet, hè, dat is echt jong. Tada, daar gaat hij. Zomaar een beetje. En dan kijkt ze, dan moet ze even laten koken. Dan wordt die jus, die wordt net iets lichter bruin.
Zonder een klein beetje. Kijk, en ik weet niet hoor, maar als ik nou met een camera een beetje optel, zo, kijk, dan kunnen de mensen in die pan kijken zo. Zie je dat die jus? Dat gaat helemaal binden. Maar ook weer niet zo dat je een stervende lepel in kan zetten, zoals bij de snert het wel. Bij de snert dan moet je een lepel in kunnen blijven staan, want anders dan is dat niet. Ja, precies. Nou, dan haal ik hier nog van de maïzena over. Hè? Het moet wel een beetje zo daar blijven. Ja, precies. Maar dan haal ik nog van die maïzena over en dat gooi ik gewoon weg. Zo, pap. Niet meer nodig. Simpel. Nou, en dan ruur er nog een beetje. En dan komt er dat laatste lamierblaadje tegen. Maar ja, ik zie hem niet. Je eet het er zelf op, zo'n beetje weer dat je hebt. Ja, of wiebe natuurlijk, hè. Ik had jou verteld van dit is niet echt Wiebes lievelingseten. Dat is meer van Fon. Want Wiebe die vindt zoveel jaren niet zo lekker. Die had liever dan die bruine bonen met jaren en spek. En dat snap ik. Ja, maar dat snap ik dan niet, want dat is ook jaren. En dat stoofvlees met jaren, dan zegt hij, nou laat die jaren maar zitten. En dan zeg ik, nee, Fon vindt dat lekker. Dus Fon die krijgt nou van mij. Wat zeg jij? Heerlijk, hoort het aan. Ja, precies, joh, dat maakt het smeuïg. Nou, kijk. En die is nou klaar. Het is klaar. Wil jij het ook zien? Zal ik eens kijken? Zie jij dat zo? Ja, hè? Het ziet er heerlijk uit. Ja, echt wel. Oh, je vond die gaan zo smullen vanavond, hè? Hoe laat ging die eten? Nou, het is nu 4:30. En ik denk over een half uurtje, drie kwartier, dat we dan wel gaan eten. Is dat wel redelijk niet over die afstand heen? Nee, hè? Nee, maar je moet toch 1,5 meter afstand houden. Dus hoe of dat jij dat wil doen, dat weet ik niet. Want als Von jou ziet, echt, die klimt helemaal in om me te knuffelen. Ze vindt jou zo lief. We hebben de achtertuin zijn we zo altijd voor je. Kunnen we de achtertuin zien, hè? Ja, maar als Von jou gaat zien, dan wil ze jou knuffel geven. Ja, maar dat gaat niet doen. Nee, precies. Dus ja. Dan zit ze weer te janken. Van, oh Mike, ik kan je niet knuffelen. Ik ga het vuur even uitzetten voordat je het aanbrandt. Want we zitten wat te kletsen en zo, maar dat moet niet, hè? Ja, zonde. Ja, precies. Nou, dit is klaar. Dan hebben we dus stoofvlees. En ik zal zo meteen nog even een foto maken. Want ik denk dat we dat Wiebe patat gaan maken. Friet. Hier noemen ze dat patat. Dat is stoofvlees, dat is zo lekker. Ja, nou ja, ik zeg altijd frietje. Maar hier noemen ze dat ook patat. Maar ik zeg altijd friet. Dat is ook goed. Ja, we eten dus vanavond friet stoofvlees. En als er dan overblijft, dan kun je er echt vergif op innemen. Dan vond je morgen mee brood eet. Ook zo lekker. Oh. Ding dopen. Ja! Ja, daarom is die jijn zo lekker, want die maakt die saus zo geweldig. Ja. Nou, dat bedoel ik. Dus, Heerlijk. Waterlandbal in de mond. Nou, als deze video nou klaar is, dan mag Wiebe hem gaan knutselen. En dan ga ik hem online, Von gaat hem online zetten, want ja, daar mag ik me dan weer niet mee bemoeien, weet wel. Het is wel, ik mag het aardig schoonmaken en het gat van huis en dan mag ik koken en alles. En dan mag ik daarna de vaat weer doen, hoewel ik die mis dan wel voor Wiebe daar staan. Maar goed, dat is ons geheimke, weet wel, dat hoeft Wiebe niet te weten. Ja, precies. Maar als Von dan die video online hebt gezet, dan weet jij precies hoe of dat je dat kan maken. En dan kun jij dat voor jou en voor Dennis maken. Ja, maar ik heb het recept ook van mijn oma. Van je oma? Oh ja, maar dan ben ik benieuwd of dat hetzelfde recept is. Want iedereen doet dat op zijn eigen manier. Ik had er ook een bouillonblokje in gegooid. Had jij dat ook gedaan? Ja. Ja. Ja, ik weet het recept niet helemaal zo uit mijn hoofd vandaan. Maar de bouillonblok ging er inderdaad ook een olieblaadje. Ja. En inderdaad ook met de mijzijnen gebruiken om het wat een beetje te geven. Nou, zie je wel? Ja. Dat is hartstikke lekker. Ja. Dus, ik ga je dit afsluiten en dan kletsen wij nog wel even verder. Gewoon over hoe jouw oma dat deed en hoe of dat ik dat allemaal tijdens mijn reizen heb opgepikt. Want al die recepten die ik maak, die pik ik op tijdens mijn reizen, weet je wel.
En ik moet nog iets verzinnen, want ik zie hier beneden op het aanrecht, zie ik hier een zak met snijbonnen. Maar daar ga ik eerst eens wat mee verzinnen en dan ga ik zoeken het wel van, dat is nou lekker daarbij. En dat daar dan ook eens een keer een video mee maak. Maar niet nou al hoor, want ja, ik denk dat ik die morgen dan ga maken, want anders zijn ze niet lekker vers meer het al, moet wel vers zijn. En als ja, ik dan een lekker... Ja, precies, je moet niet van die zwabbe bonen hebben, weet je wel, dat ze alle kanten op gaan, dat moet niet hebben. Nee, flubbebonen. Ja, nee, geen flubbebonen. En dat, als ik daar dan iets lekkers mee bedacht heb, dat die dan ook eens een keer als recept ga doen. Ja, lekker. Ja, toch? Ja. Ja. Nou, dan sluit ik voor nu de video. En dan, als het klaar is, dan zorg ik voor een foto dat die friet op een bord ligt. En dan de stoofvlees. En nog een lepel mayonaise erover. Oh, maak me gek. Dan zal ik daar op de foto zetten. Lekker. Dacht ik. Hé, maar Arnie. Ja? Ik heb nog een lekker toetje staan ook. Heb je die wel eens gemaakt? Die een trifle. Nou, ik zat er al... Dat heb ik wel een keer gemaakt. Ja, nou, maar ja, weet je wat nou is? Ik zat eraan te denken van, dat is leuk om te filmen. Maar goed, ga je het er al? Weet je wat ik zal doen? Ik zal tegen Von zeggen, Von, ga je altijd aan het eind van uw filmpje zetten een link naar een andere film, hè? Zal ik dan die naar die trifle doen? Dat ik dat niet hoef te filmen, maar dat ze dat bij jou kan kijken. Ja, leuk. Ja, maar zo lekker. Ja, maar ga je het wel heel veel van die filmpjes waarbij pannen op het vuur staan, maar dat kan er niet eten. Dat is allemaal met tulpen blaaieren en zo, dan denk ik, man, wat zit er jij aan doen? Nou, eten, nee, twee zelfs. Ik heb eten met avocado, dat was de eerste, en ik heb rode bietjes gedaan. Rode bietjes heb ik toen gewoon opgegeten. Ja, maar gekookte avocado. Nee, de schil en de pit. Oh, gadverdamme! Maar de schil en de pit heb ik uitgekookt. Ja? En daar heb ik mee geverfd. En die avocado heb ik zelf gegeten. Oh, dat is zo smerig. Avocado? Nee. Hé jongens, wij kletsen nog even zo verder over vieze avocado's en zo. En dan wens ik jullie eet smakelijk. En dan zie ik u graag terug bij een ander filmpje. Ik ga nu de deksel erop doen. Zo, dat goed blijft en bewaren, dat kan, een bakje in de koelkast en invriezen kan ook, maar niet lang, zo'n weekje of zo. Maar ik zou het niet veel langer doen, want dan gaat het stuk, dan smaakt het echt niet meer. En ik denk eerlijk gezegd ook niet dat het de kans krijgt om ingevroren te worden, want ga je kuis op. Echt waar, het is zo lekker. Echt hè, ga je weten waar, van hoe een oma. Je vreet je vingers erbij op. Ja, precies. Echt waar. Ja. Zo is dat. Dus, mensen, ik zie jullie graag terug bij een andere tutorial van koken, weet je wel. En misschien dat ik dan nog meer als chef-kok in beeld kom, als een televisiekok, weet je wel, dat je het nog beter kan zien. Maar doe mijn best. En ja, eet smakelijk dan.